in your face. Cranky sounds are in your ears, so turn around and show some fear. Pounding noise is hard as hell will give you... Ja, ik ben Brandon. Ik ben Thomas. Normaal maken wij elke 2 weken Hardstyle Gekhuis, de podcast voor de Nederlandse hardstyle liefhebber. En in deze extra gaan we weer eens de gast van het hemd zijn lijf vragen en op muzikale wijze door zijn carrière heen lopen. En deze keer is dat de eerste MC in onze podcast. Welkom bij jouw extra MC Deviate. Yes, nou superleuk. Ja. Ik heb er zin in. Jullie hebben de eerste plaat te pakken. Ja, toch? Is het Hebben we zo? nog Ja? goed? Ja, Oké, dit is hem. Dit is de allereerste plaat waarop jouw stem te horen is. Ja, DJ Zani, Deep Inside, 2005. ja, 20 jaar geleden. ja. Oh. Ja, deze dit was mijn eerste studiowerk, ja. Hoe ging dat? Hoe vond je dat? Hoe kwam je daar terecht? Nou ja, ik kende natuurlijk Raoul al. Ik zat toen al, 2005 zat ik al 2 jaar, of misschien mijn tweede jaar bij Donkey Rollers. En ik ben in 2003 gaan MC'en. Dus ik heb Raoul in die eerste 2 jaar leren kennen in de danssalon. Op de headlinerfeesten, waar ik ook Showtech heb leren kennen. Die waren toen 1 keer in de maand. En ja, zo groeide dat uiteindelijk een beetje uit tot, hoe zou ik het zeggen, van ja, kun je even bij mij even een vogeltje in komen spreken. En toen merkte ik dat ik dat ook wel kon. En dat was deze. Ja, en dat was deze. En toen daarna ben ik ook wat meer platen gaan schrijven. Maar dit was de allereerste. Die tekst had Sani dus ook al bedacht. Die stond al klaar. Het was alleen even het inspreken. Ja, deze had Raoul zelf bedacht. Kun je ook wel horen. Hey, Peter, laten we bij het begin beginnen. Want waar begon jouw liefde voor? Hardstyle of hardere elektronische muziek? Nou ja, ik was vroeger natuurlijk wel echt een metal man. Ik denk mijn eerste festival waar ik naartoe ging was Dynamo Open Air 1995. Toen was ik 16 jaar oud. Op het toenmalige vliegveld Welschap. Dus nu volgens mij Eindhoven Airport. Oké. En er waren 90.000 man. Dat was echt gewoon... Zo, dat is mega. Was toen volgens mij Groter dan Defcon. toen Ja. het grootste metal festival van Europa Zo. destijds. Oké. Want ik weet wel, MTV, die maakte daar toen... die had een programma dat heette Headbangers Ball. En die maakte altijd het special als het Dynamo. Dat was hun paradepaardje. Maar Oké, vet. ik dwaal nu al af. Ja, dat is later... Dus echt in de jaren 90, een beetje tegen het einde van de jaren 90... ging ik voor het eerst met een vriendje mee naar de Shadowlands New Year's Rave in het beursgebouw in Eindhoven. En dat was volgens mij in 98. En toen het was eigenlijk min of meer gewoon voor de gein. Want hij vond dat heel vet en ik dacht, ja, daar ga ik mee. En toen is het toen heb ik heeft volgens mij Zani daar nog gedraaid, terwijl ik helemaal niet wist wie daar nou stond. Oké. Want ik had van die muziek tot op dat moment natuurlijk buiten de commerciële hardcore dingetjes had ik niet veel kaas van gegeten. En zo in dat tijdperk kwamen er ook steeds meer feestjes, ook gewoon echt in de buurt. Ik kom uit een dorpje dat heet Milhezen, maar je had ook een feestje in Bakel. En feesten in Asten en feesten in IJsselstein. En in IJsselstein, daar kwam eigenlijk alles bij elkaar. Daar gebeurde het. Ja, en die hadden ook 1 keer in de maand een feest. En daar stond dan eigenlijk altijd DJ Vince. Marcel Woods heeft er ook nog wel eens gedraaid. Zani natuurlijk. En verder wat local heroes. Ja. Maar daar gingen wij dus, dat was 1 keer in de maand, daar gingen wij toen echt iedere maand naartoe. En daar is het wel een beetje gegroeid. En toen ging weer een andere vriend van mij ging een feest houden in Milhezen, in mijn dorpje. En die heeft mij toen gevraagd van, kun je niet bij mij MC'en? Dat had ik toen eigenlijk nog nooit gedaan, maar ik speelde wel in bandjes. Dus ik dacht van, ja, dat MC'en ken ik ook wel. En hoe was dat? De eerste keer op zo'n podium dat je denkt, ja, wat ga ik nu roepen? Ja, wat ga ik nu roepen? Ja, daar had ik eigenlijk niet echt een idee van. Ik improviseerde het gewoon eigenlijk van voor tot achter. Ja. Zo, de McDonald's komt omhoog. Maar in ieder geval... nee, ik improviseerde het eigenlijk allemaal. Ja.
En wat in die tijd ook heel veel gebeurde was, jij houdt een feestje, jij ging dan posters ophangen bij een ander feestje. Want jouw feestje was dan een paar maanden later. Maar Oh ja. dan, wat je dus wel kreeg, dat als dat feest gaande was, dan kreeg je dus wel organisatoren van 3-4 andere feesten, kwamen op dat feest binnen om te flyeren en posters te hangen. Die hoorden jou als MC. Oh ja. En zo ging ik echt van lokaal naar regionaal naar nationaal. Precies door dat gegeven eigenlijk in, ik denk, een maandje of 6. Want vanaf ik... Dat is best wel kort. Ja. Ja. Dat heeft niet heel lang Dus het is geduurd. echt per toeval eigenlijk dat je hierin bent gerold en dat je MC bent geworden of zo. Ja. Op een gegeven moment had ik wel zoiets van, nou dan blijf ik het maar doen. Maar het was eigenlijk wel gewoon als schijntje. Maar ik kreeg vanaf mijn eerste optreden gelijk een aanbod voor een tweede. En een derde en een vierde en een residency bij Showtek en Zani op de headlinerfeesten. En toen was MC Deviate geboren. Ja. Weet je, nou, dat is Vet. wel grappig dat het zo met zoveel toeval is. Maar je zei zelf, je komt uit de metal, uit de rock. Heb je ook in bandjes gespeeld of ik weet dat je gitaar speelt ook? Ja, in bandjes, maar het waren niet echt hele goede bandjes. Dat was gewoon meer amateur op school of... Beetje pingelen. Ja. Mocht geen- Zong jij dan ook in die bandjes? Of was Ja. jij dan... Ja. Oké. Ja, ik zeg al, het waren geen goede bandjes. Nee. nou. En hoe, jij zei net, ik improviseerde wat. Hoe leer je jezelf aan om dingen te roepen? Of wat zeg je gewoon wat in je opkomt? Ja, ik kan me dus niet voorstellen dat je op zo'n podium staat dat je denkt, nou, ik ga nu dit zeggen. Of ik weet niet. Nou ja, het heeft... Hoe loopt zoiets? Ja, kijk, als je dingen... Engelse taal was ik altijd wel goed in. Dus dat had ik wel onder de knie. Creatief schrijven heb ik heb de academie voor journalistiek gedaan. Creatief schrijven, creatief dingen bedenken met woorden, on the spot. Dat ging ook eigenlijk wel goed. Ja. En dan ga je gewoon een paar regeltjes toepassen, letterlijk. En je moet de key is ook, je moet het allemaal niet te lang maken. Geen hele verhalen willen vertellen. Tenminste niet, in het begin niet. Nee. Daarna kun je dat wel doen als je het iets meer weet wat je doet. Ja, als je echt iemand helemaal moet aan of afkondigen of zoiets. Ja, precies. En hoe kom je dan aan de naam Deviate? Deviate is to deviate from, is afwijken van. Dus als je van het normale plan afwijkt, Juist. wat Ah. een beetje, dan ben je, Ik heb die link nog nooit gelegd. Nee, weet ik je ook dat? niet. nou ja, bij deze. Dus bij deze. Oh. Oké, grappig. Ja. En was dat al snel dat je op die naam kwam? Of was het in het begin gewoon MC Peter? Nee, was wel meteen mijn naam. Oké. Ik heb nooit een tweede... Ja, ik heb wel ooit feest MC Peerkeer, maar dat was daarna. Dat was toen ging ik carnavalsplaatjes maken. Ja, precies. Maar vanaf het begin Deviate. Ja. En had jij als MC dan ook helden? Dat je zegt, nou, die MC, daar keek ik wel naar op. Of die vond ik vet. Of op dat feest heb ik die MC gezien. Er waren er niet zoveel. En wat je nu ook wel ziet en wat je toen ook wel zag, is dat heel veel MC's, het is een beetje, dit heeft een beetje een hip-hop inslag. Heel veel mensen hebben een hip-hop achtergrond. Ik had dat niet. Dus ik had ook minder met hip-hop-achtige MC's. Dus ik ging dat allemaal een beetje anders doen. Dus ik had veel meer... Deviator ging je het. Ja, precies. Ik had meer met de soort van Axl Rose-achtige manier van rondrennen op het podium en aanwezig zijn fysiek. Als je mijn set terugkijkt met Showtek 2006 op Sensation Black. Nou, dan loop ik denk ik in een half uur tijd 65 keer Ja, omdat om dat ding podium ja, heen. om het Ja. podium heen, ja. Ja. En dat, toen was Ruffian er natuurlijk al. Dus daar ga je dan wel naar kijken. Ja. Ja, en die, om een voorbeeld te noemen, om Nee. Ruffian nou te zeggen dat is mijn idool, dat niet. Maar Nee. ik bewonderde wel wat hij deed, maar ik heb daar zelf niks. Geen Van, posters van Ruffy boven je bed. Nee, en ook niet dingen van gekopieerd. Of zo. Was er überhaupt toen vroeger ook of nu ook dat je denkt van bij die artiest zou ik heel graag willen MC'en? Heb je ooit Toen. zoiets? Toen destijds. Toen of Ja. nu zelfs ook nog? Ja, het groeit natuurlijk wel. Want je begint dan
En dan, ik heb de eerste keer bij Darkraver ge-MC'd. Juist, Weet je wel. ja. Nou, nu kan ik hem niet meer zien. Hij is die. Maar dat is dan, daar gaat het wel. Het gaat een beetje, ik heb de eerste keer bij Dana ge-MC'd. En Oh ja. de eerste Ja, keer, ja, ja. Ja, En dat is wel, het zijn wel dingetjes die ik nog wel weet. oké. Van wanneer dat was. En dat zijn wel, het gaat elke keer een stapje hoger. Ja. En dan ook gebeurt datzelfde. Een beetje ook met evenementen. Ja, dus Dus op de van main stages en of dan begin je wat. Ja, op de wat maar kleiner. ook veel kleiner nog. Van, Ja. ik heb dan werd ik voor de eerste keer geboekt op Evil Empire in Budel. Nou, hey, what the fuck, dude. Dat was het. Stond ik daar in de... Nog nooit van gehoord. Nee, ja, Maar voor jou toen, ja. ja, toen was dat wel... Ja. En heb je dan ook nog dat je nu, weet ik veel, als je een keer een krat bier op hebt, dat je op een verjaardag komt, dat je zegt, nou, ik heb die ge-MC'd. Heb je dan een bepaalde DJ of een bepaalde... Tiesto heb ik ooit ge-MC'd. Oh, ja. Oh, echt? Ja, op Ibiza. Vet? In die discotheek die nu de Universe heet. Die is helemaal verbouwd. Oké. Dat ding Ja. met die zwembaden erin. Oh, oké. Ja. Ik kan even niet op de naam komen. Nee, geen idee. Al sinds jaar en dag is dat ding er. Ja, maar nu ook Dimitri Vegas en Like Mike en zo draaien, of bedoel je die niet? Martin Garrix en dat soort dingen. Nee, die Nee, draaien in de... De Ushuaia. Die draaien in de Ushuaia, maar dat andere ding, dus ik kan het 100 keer zeggen. Maar in ieder geval, het heet nu Universe. Het is Oké. verbouwd en het is volgens mij de eerste zomer open nu. Oké, Nou, daar heb je een keer Chesto ge-MC'd. Ja. Nou, vet. Ja. Vet. En je zei net van, joh, het wordt steeds groter. Op een gegeven moment in 2005 mocht je voor het eerst op Defcon de Blue MC'en. Ja, Hoe was dat? ja, nou dat was wel een... sowieso is die hele dag memorabel. Ook vanwege Donkey Rollers dat jaar. Want dat ging echt... het is eigenlijk onbeschrijfelijk. Omdat het... alles ging de lucht in. Gewoon krukken, handen, dan heb ik het over die Immeasurably set. Dat is voor ons echt de mijlpaal van... Ik zeg het nu nog, bijna iedere live set. Als wij Immeasurably doen, zeg ik... Ja. Wie was erbij in 2005? Oh ja. En dan Op krijg ik- Defcon in de Blue. Ja, en dan krijg ik natuurlijk steeds minder vingers. Maar, of de mensen zwaaien gewoon. Ja. Maar nee, dat is wel, dat was die dag sowieso. En dan met name die Donkey Roller set was wel, dan heb je wel het idee van, dan hoor je erbij. Ja. Dus ja. En ben je... Sorry, wil je Ja, vragen? ik was net te jong Ja. daarvoor. Ik ook. Hoe oud waren jullie in 2005? 15? 9. 9. Nee. 9. Nee, dus dat heb ik net Sorry. niet, Ja, dat maakt niet uit. Maar ben je sindsdien op alle Defcons geweest? Ja. Ook in Australië en Chili? Ja. Ja, ik heb ze niet allemaal in Australië gedaan. Dan heb ik er volgens mij eentje of 2 misschien gemist. Chili heb ik er 2 gedaan. Zijn er volgens mij ook 2 geweest. Ja, volgens mij ook, ja. En de allereerste was in Australië, was ik sowieso bij. Die was volgens mij 2009. Ja, zou goed kunnen. Ja. Met Headhunters. Nee. Dit is 9. Oh, Headhunters Anthem. Wat Anthem? Anthem Australië, Defcon 2009. niet Zani. Ja, Zania. Dat zou wel kunnen. Oh, cool. Ja, volgens mij wel, want nu heeft hij nog zo'n oversteekbliepje. Zo'n bliep. Dat heeft hij toen nog... Ja, Maximum Gesampled. Force Zani. Hey. Vet. Heel goed, heel goed. Oké, ja, en in het begin van je carrière was je dus ook lid van Donkey Rollers. Ja. Ook van South Stylers? Southstylers zat ik live bij. Ja, precies. De platen werden natuurlijk gemaakt door Zani en Wouter van Showtech. Maar omdat ik ook Donkey Rollers live deed en de Showtech live act, was het een logische stap om ook Southstylers te doen. Ja. En jij zegt, ik was er al in live MC. Bij Donkey Rollers was je dan ook betrokken bij het maakproces van de platen? Ja. Ja. Atrocity, dat is mijn stem, dat fluisterend ding. Oké. En die evil tekst. Dus daar hoor je dan ook wel weer de metal invloeden. Ja. Dus er zijn er nog wel een paar meer hoor. Maar dat was volgens mij wel de eerste Donkey Rollers plaat waar ik echt met stem in zat. Ja, vet. Een verluisterend stukje. Oh ja. Dat stukje dus. Ja, en dan zit er nog, er zit nog wel een paar schreeuwtjes onder. De schreeuwtjes ben jij ook. Ja. Nou, natuurlijk Donkey Rollers met
met Raoul, met Zani en met Johan. Ja. En ook dus met Michel Pollen nog als producer, klopt dat? Ja, Michel heeft het Pitcher project en het Donkey Rollers project gedaan in de hardstyle. Ja. En dat is eigenlijk als ik er nu over nadenk, is Donkey Rollers volgens mij gewoon de langst bestaande live act in de hardstyle. Wij zijn nooit ontbonden. Nee, En we nooit gestopt. Nee, en we treden nog steeds op. Er komt niet heel veel nieuwe muziek meer, omdat wij gewoon geaccepteerd hebben dat wij in het classic segment zitten. Ja. Maar En die is gewoon hartstikke groot nog steeds in de hardstyle scene. Dus dus dan kan je gewoon nog... Ja, wij merken die respons ook wel op tijdens de live Ja. set. Dus echt, het is ook weer een heel ander level. Ja. Zeker. En je zei net, ik ben in een danssalon een beetje bevriend geraakt met een Zani en met een Wouter van Showtek. Is dat ook hoe je bij die clan van Fusion kwam? Dat is precies Ja. hoe ik er eigenlijk bij kwam. Want ik moet sowieso zeggen, wij deden altijd maar wat. Hè. Vroeger, tegenwoordig hangt alles aan elkaar van managers, projecten, weet ik het, op projectbasis, de conceptjes uitwerken. En toen was het gewoon zo, wij waren Donkey Rollers, hun waren Showtek, ik maakte platen met hun. Hun maakten onderling platen en dat was gewoon zo. Op een gegeven moment had je gewoon een soort van Brabants klannetje. En dat waren wij met 5 mensen. Ja. Misschien er waren nog wel DJ's omheen hoor. Want je had nog wel, zonder dat ik mensen vergeet, maar je had nog DJ. Nou ja, goed, ik ga het ook niet opnoemen. Want dan Ga je sowieso mensen vergeten? ja, precies. Maar het was wel zo dat wij op een gegeven moment toeren deden in Australië. En dan was het zo, dan waren we Donkey Rollers. Dat waren dan Johan, ik en Raoul. En dan was ik MC Deviate, die kon dan de avond gelijk hosten. Johan die kon een hard trance opening set draaien. En Raoul kon nog een DJ Zani set draaien. Ja, had je gelijk een hele avond al Dan had je Showtek. Pouter deed dan ook een hard trance set. Duro deed een hardstyle set. Samen deze Showtek live. Ja. Met mij erbij. Southstylers zijn nog En verder? dan ook nog Southstylers. Dus die mensen, waren 5 mannen, waren 8 acts. Dus ja, wij gingen toen echt met veel te grote hoge regelmaat naar Australië. Ik ben een keer in een topjaar er 4 keer geweest. Ja, het ging wel echt achter elkaar door. Ja, maar dan heb ik het echt over 2007, 2008, die tijd. Ja, echt de vroege hardstyle jaren. Ja. Hey, en waar komt de naam van Donkey Rollers vandaan? Ja, die hebben dat ooit bekokstoofd, omdat ze zijn allemaal gamers. Dus Donkey van Donkey Kong en Rollers. Ja, Echt waar? Het is zo Volgens mij wel. En Rollers van dat ze achtbanen leuk vinden. Rollercoasters. Ja. Ja, En don't ask me. weten zij dat je tegenwoordig ook de Donkey Kong rollercoaster hebt? Nee. Ja, die bestaat tegenwoordig. Maar in Disneyland zeker. Nee, in Universal. Oh. Maar serieus, Donkey Rollers. Ja, zo simpel is het Donkey echt. Kong, Rollercoaster Tycoon. Ik moet eerlijk zeggen, ik was ook teleurgesteld toen ik het verhaal voor het eerst hoorde. Toen dacht ik ook van Misschien moeten we het Zani of Johan eens vragen. Dat is wel, ik denk dat ze gewoon met hetzelfde verhaal komen. we gaan het meemaken. Hey, hoe was die tijd? Want je had natuurlijk de hele tijd dat heel de wereld een beetje jaagde op die followers kick van Donkey Rollers. En Ja. een beetje dat Scantrax versus Fusion. Kun je daar iets over vertellen? Ja, nou, dat Scantrax versus Fusion. Jij bedoelt rivaliteit. Ja, of dat je zat van, die Fusion komt met een vette plaat. Dan wilden die gasten van Scantrax weer iets vets maken. En andersom, zeg maar. Het is ook een beetje gezonde... Ja, ik moet zeggen dat Concurrentie. ik was daar nooit niet zo mee bezig. Omdat ik natuurlijk niet... kijk, Johan en Raoul zaten ook heel erg aan de labelkant. Dus wat dat betreft kun je het wel misschien beter een keer aan hun vragen. Ja. Je merkte wel dat je een soort van following had voor Fusion en een following voor Scantrax. En dan was het zo vaak als dat gebeurde, werden er kampjes gecreëerd. Want dan was je Fusion of je was Scantrax. Ja. Maar ja, ik heb me eigenlijk er nooit niet zo heel veel van aangetrokken. Maar dat kon ik ook niet. Want ik stond ook natuurlijk Hosten ook. feesten te Ja. hosten. Dus ik moet ook gewoon mijn best doen voor een Scantrax artiest. Ja, Ook al hoor ik dan bij het kampje Fusion. ja precies. Ja, dus ik was daar niet zo mee bezig. Nee. En wij hebben zelfs een keer op Defcon Mainstage gestaan met
Scantrack shirts en Dolph met een Fusion shirt. Dus Ja, als maar dat is ook leuk toch, als dat zo kan. Ja, en er was wel rivaliteit, maar dat was niet dat er nou allemaal zo... Nee, maar dat vertelde Noise Control is ook wel heel leuk hoor. Dat het een soort van, eigenlijk wat ik net zei, dat dan Fusion met een vette plaat weer kwam en dan ging Scantrix daar proberen weer overheen. En ja, ik heb dat ook nooit echt meegekregen dat daar een of andere rivaliteit tussen was. Want op die feesten stond alles door elkaar heen. Dus Ja. je was daar altijd voor de muziek. En dan was daar nooit... je was ook niet echt met labels bezig. Nee, dat is nu misschien meer. Ja, dat is nu misschien meer omdat er ook sowieso natuurlijk veel meer labels zijn. En die hebben echt wel veel meer hun eigen ding qua label. Ja. Ja. En toen was het gewoon, joh, mijn eerste feest was Climax. Mhm. Nee, sorry, In Control, 2008. Ja, want Climax 2008 was ook mijn eerste Climax. Maar mijn allereerste feest was In Control 2008. Daar ging je gewoon naartoe voor de muziek. En de muziek was gewoon hardstyle. Dat was het. Misschien niet eens voor de DJ. En dan ging je eigenlijk nog niet eens voor de DJ, nee. Nee, dat klopt. En het is ook zo, het is daarna ook allemaal weer doorgeëvalueerd. Eerst was het hardcore tegen hardstyle, want hardstyle waren allemaal mietjes. Dat was, Dat is nog steeds zo. was allemaal niks. En toen werd het rawstyle versus euphoric. En wat niet al. Ja. Ja, ik vind het allemaal een beetje zinloze discussies, want het is gewoon hardstyle. Waarom de discussie natuurlijk ook bestaat, en je hebt natuurlijk nu ook heel dat zaag gebeuren, is dat het niet dadelijk alleen maar zaag moet zijn. Want dan valt het wel een beetje door de maar mand, snap je? Dat gaat nooit gebeuren. En dat gaat niet gebeuren, maar dat is wel natuurlijk waar de meeste mensen een beetje bang voor zijn dan. Ben maar niet bang. Hey, jij zei net In Control, hè? Wij hebben natuurlijk Noise Controllers in de podcast gehad. En die begon een mooie anekdote over In Control. Dat jij de allereerste sit-down in hardstyle Ja, organiseerde. En eigenlijk spontaan een beetje bedacht. ja. Hoe kun jij eens vanuit jouw oogpunt vertellen hoe dat toen Ja, nou, ging? toen hadden we er al een heel evenement op zitten. Ja, want het was Noise Controllers sloten af van 6 tot 7 of zo. Ja, nou ja, het was volgens mij al licht door de ramen van de rij heen. En ik was er volgens mij, wat ik me herinner, ook nog wel een beetje moe. En ik op een gegeven moment, die plaat van de player, die valt een break in. En dat duurde best wel even. En ik dacht bij mezelf, ik ga denken, we moeten even iets doen. En toen heb ik gewoon eigenlijk wel bedacht van, ik ga het gewoon proberen. Ik ga gewoon een sit-down doen. En ik ben er gewoon vol overtuiging aan begonnen. Als je het originele filmpje terugkijkt, dan hoor je me denk ik ook 25 keer sit-down, sit-down, sit-down. Ja. Omdat niemand dat natuurlijk... Snapte of... Ja. Nee, het was nog nooit gedaan. En daar had ik wel, dat pakte goed uit. En hij is goed blijven hangen, de sit-down. Maar ik heb het natuurlijk wel een beetje gestolen van de alternatieve scene. Want volgens mij deed de Prodigy toen live ook wel eens. Tuurlijk, maar in de hardstyle was het nog nooit gedaan. In de hardstyle was het ja. nog nooit gedaan. Nee, En precies. volgens mij was ik ook een week van tevoren naar de Prodigy geweest. Ah, Dus dat kan dus ja. Toen viel het ineens samen met die break en je was moe, ik ga even zitten. Ja, en ik denk We van gaan met z'n allen. ja, dan gaan we het zo doen. Ja, Ja. vet. Ja, Ja. leuk. wat was je eerste echte release als Deviate? Was dat dus Shoutout, die we in de reguliere aflevering bespraken? Volgens Dat mij je wel. echt als Ik heb ook nog Project Deviate gedaan. Dat was een soort meer jumpy-achtig iets. Oh, Ja. Dat staat dat op YouTube? Want dan kan ik er wat dat van staat op aanzetten. YouTube, maar ja, het staat echt. Dus ja, nou ja. Het Als ik waren zo- ook een beetje, moeten we dat wel of niet laten horen een hier? beetje twijfelachtig. Oké. Hey, Peter, kan je leven van de muziek? Ja. En vanaf wanneer? Pff, Of al heel lang? ja, kijk, ik ben natuurlijk ondernemer en soms heb ik betere maanden en soms iets mindere Dat kan ik maanden. me goed voorstellen. Ja, maar ik kan er wel van leven. Ja, het is niet dat ik er schatrijk van word. Maar dat hoeft ook niet, Ik toch? heb gelukkig een vriendin met een hele goede baan. Heel goed. Dus dat komt goed uit. Heel goed. Hey, is het gelukt met Project Deviate? Nee, ja, Nee? ik kon wel wat vinden, maar dat moet ik dan hier Oké. live gaan testen. Is dit het dan wel? Ja, dus Ja. dat gaan we Hey. maar niet doen. Wat je wel live mag testen is een heel bekend Deviate plaatje Oh ja. uit 2007. Ach ja. No matter how far, Natuurlijk, zegt hij. Ja. couldn't Was be hem al bijna much vergeten. more from the Dat geloof ik niet. heart. Forever trusting who we are, and nothing else matters. Is deze moeilijk om live te zingen? Dat lijkt mij wel namelijk. hè, wel, bij is hij ook zanger, wel. En het is ook wel eens misgegaan.
Maar dan ligt het een beetje soms aan de geluidstechniek. En dan zing je dat Dat weet niemand dan, joh. Nou, sommigen kun je het nog wel horen hoor. Ik ga niet zeggen welke YouTube-filmpjes. Maar dat is ook een beetje de perfectionist in mij. Maar dit is de heilige graal bijna. Ja, daar komt Voor jouw daar komt carrière bedoel je? Of? Ja, dat denk ik wel. En dan komt natuurlijk een beetje de rock en de hardstyle komt hier natuurlijk samen. Ja, Als in Nothing Else Matters van Metallica. dat komt hier samen. Maar de grap is dat ik hem Is het een eigenlijk... cover? De grap is dat ik hem eigenlijk helemaal niet wilde doen. Oh, Oh, daar horen we zo wel meer over. Want vertel, in 2007, Zani komt bij jou en die zegt ik heb een idee. Ja, Ging het nou, niet zo? ik was zo ging het precies. In 2007, denk ik, 2 weken voor Exclusive Zani in de Heineken Music Hall. Belt Raoul op en Raoul zegt... Peter, ik heb nou iets vets bedacht. Wij gaan Nothing Else Matters doen. Van Metallica. Ik zeg, dan blijf je met je gehoorrapporten er vanaf. ja. En hij zei van, ja, echt niet. Ik zeg, ik zou dat niet doen. Ik zal mijn vingers dan niet in branden. Hij zegt, nou, ik denk dat ik dat toch ga doen. Ik ga het toch doen. Ik denk dat ik het toch doe. En ik zeg, dan doe ik wel mee. Oké, Ja, goed, Dan wil je ook wel dat jouw stem erop staat. Dan wil ik hem ook dan maar samen de afgrond in. Maar Ja. dan ga ik hem ook niet... Kijk, als hij daar voor ogen heeft, als hij echt een goed idee heeft... en hij denkt daarbij aan mij... en ik ben het dan misschien niet zo met het idee eens... en hij gaat het dan toch doen... dan moet ik hem wel steunen, toch? Dus zo heb ik het toen ingestoken... en toen hebben we die plaat gemaakt. In, denk de tweede week voor Exclusive Zani... en in diezelfde week, zelfs volgens mij nog een dag daarna... hebben we ook Wilde Jullie Bas gemaakt. Dus die komen uit dezelfde week. Bizar. Twee grote hits. Ja. Ja. En 2 totaal verschillende Ja, platen. En wat waren de reacties op Exclusive Zani? Heb je hem daar live gedaan? Nothing Else Matters. Ja, die plaat ging een eigen leven leiden, hè? Want die is volgens mij in juni of juli van dat jaar uitgekomen. En de feest was al januari, februari. En ja, mensen wilden die plaat. Maar ja, dan moet je hem gaan clearen. En sommige dingen duren dan iets langer. Maar toen op een gegeven moment hadden we een of andere regeling gevonden dat... als je hem dan in Nederland iets naspeelt en je brengt hem alleen op de Nederlandse markt uit, dan kon het. Oké, ja, in die tijd. Ja, Ja. in die tijd. Ja, Nu nu is is alles het misschien natuurlijk niet meer zo, maar daarom staat hij ook volgens mij niet op buitenlandse compilatie-cd's. Is het zo? Om die reden? Omdat je hem alleen in Nederland mocht Ja. uitbrengen, zeg maar. Ja. En volgens mij heeft hij ooit op een Australisch compilatie-cd'tje gestaan, maar dat was omdat Q-Dance die cd gratis weggaf in Australië. En dan mocht het weer wel. Het was een hoop rechten. Ja, er was in ieder geval iets mee, maar wij hebben altijd netjes de heren Hetfield en Ulrich geaccrediteerd, of in ieder geval hun vermeld. En volgens mij krijgen ze dan nog wel een centje van. Kunnen ze royalties, ja, ja. ze kunnen daar de honden uitlaten van betalen. Juist. En was dit ook jouw doorbraak als MC? Dit was wel meteen de allergrootste hit die ik gehad heb, ja. Ja. En dat is wel een soort van, daarom zei ik net al een beetje de Holy Grail. Ja. Daar kan nog 40 jaar platen maken. Maar ik geloof niet dat ik hem nog ooit ga toppen. Nee, nou. Nou ja, we hebben nog wat plaatjes klaarstaan Ja, in deze zeker. aflevering. Dus Zeker. Ja, oké. Ja, En- bij mij is dit in ieder geval het grootste beeld is dat Zani natuurlijk vol in de lezer staat op Climax 2007. Ja. Ben ik niet geweest, maar ik heb wel toen de DVD terug zitten kijken. Dan kwam die natuurlijk voorbij. Dat vond ik een legendarisch beeld. In ieder geval dat hij op Climax Ja. gedraaid werd. Ja. En dat jij hem ook... De live song, gok ik? Was ik daarbij? Weet ik eigenlijk niet. Ik was daar niet bij. Volgens mij zei jij net tegen mij voor de uitzending... Ja, maar Zani staat daar in zijn eentje. Dat was wel raar. Ik was daar in niet ieder bij. geval in die laser stond hij in ieder geval Om in zijn een of andere reden mocht ik daar niet het podium op. Oh. Het zal, Ja, want Ruffian was dan de MC van Climax. Ja. ik durf niet te zeggen of dat de reden was. Ik weet het ook niet eens meer. Oké. Ik weet wel dat Raoul dan inderdaad iets roept nog van Peter, je bent de man. Zoiets. Maar dat was heel lief van hem. Hey, we hadden het over, je zei net, dit is mijn grootste hit. Maar je had die jaren erna meerdere hits, in onze optiek in ieder geval. Breakaway met Zani, Vision met Zani, Decade of Dedication. Was dat voor 10 jaar Q-Dance? Ja, Feestfabriek. Oh, ja.
En natuurlijk Decibel Anthem 2011. Sound Intense City met Max Enforcer en Zani. Waarom begin je te lachen? Ja, nou ja, omdat die plaat juist in het begin helemaal niet goed ontvangen werd. En toch is het een soort classic nu. Ja, Hij wordt best wel veel gedraaid ook nog, toch? ja, maar hij doet het op Decibel ook echt altijd goed. Maar Ja, toen- mooi is En dat, wat hè? was de kritiek toen dan? Ja, daar zit een soort EDM-achtig breekje in. En daar waren de hardstyle-liefhebbers niet blij mee. Hè? Oké. Hey, persoonlijk favorietje uit die tijd van mij in ieder geval is deze. Take me to the stage I long to be. Take me all the way. Crush that drum beat, electronic stereo. Right now. Take me to the stage I long to be. Ja, hoe was het om toen met Showtek te werken? Waren zij toen ook al de grote popsterren van de hardstyle? Jawel, zeker. Dit is voor een tweede album, hè? Volgens mij. Klopt, ja. Ja. Nou ja, toen hadden ze natuurlijk al 1 album uit. En ja, wat ik altijd zeg, ja, Showtek was vroeger toen het nog allemaal niet zo in kampjes of in hokjes zat. Toen het allemaal nog een beetje gewoon alles hardstyle was ja, Showtek voor mijn gevoel toch een beetje ja, misschien ook wel een beetje wat D-Block en van nog hebben. Zo, toch wel een beetje voor de meisjes. Snap je? De jongens vonden het ook wel leuk, maar de meiden waren van Showtek. Oké. De meiden waren wel van Showtek. Showtek was een beetje Bon Jovi. Donkey Rollers was Metallica. Maar het was allemaal hardstyle. Het was allemaal rock, zoals je het nu... En zo ging dat toen ook echt. Wat meer poppy of wat meer... Ja, maar Showtek heeft altijd het soort... een beetje wat Eminem vroeger ook wel deed. Een serieuze plaat en een gimmick plaatje. Ja. Dus oké. dat hele Mr. Poeta gebeuren en Green Stuff en dat allemaal. Ja. Versus wel echt serieuze knijters. Ja. Dus Oké. dat deden hun ook wel een beetje om en om. Dus Ja. dat was wel in hun hoogtijdagen, ja. Ja. En spreekt ze nog veel? Bij appen, ik spreek ze heel weinig. Ik heb ze op Defcon nog even gesproken, maar toen moesten ze volgens mij ook meteen weer weg. Maar ik app wel regelmatig met Wouter. Oh ja. En dan met name flauwe woordgrapjes. En hoe werkte deze plaat of hoe werkte het in die tijd? Hadden zij een vocal nodig en schreef je het samen? Of zeiden zij, joh, je moet dit even inspreken? Of... Nou weer een beetje hetzelfde als Shoutout. Gewoon aan de piano. En een beetje dat... en dit is ook wel een beetje... dit moest wat feller zijn en het moest wat meer... dan zitten we alweer een paar jaar verder. Dus maar dit is wel zo bedacht met ons drieën. Hier heeft volgens mij Sjoerd ook nog wel een stukje aan mee bedacht. Hoe dat het een soort van Dat de ritme erin komt. soort Met schreeuwtje moest zijn. Want Sjoerd was vooral van de ritmiek en Wouter van de melodie. En met z'n drieën, maar daar hebben we wel hier hebben we wel echt een dag op zitten broeien, hoor. Een dag maar. Ja, voor we het idee hadden, hè. Oh, oké. Het idee en dan moet je hem nog uitwerken. En dan moet het allemaal nog... Oh, oké. ja. Dan nog steeds een dag maar. Ja. Dat is toch vet dat je iets in een dag een idee neer kan zetten. Ja, dan Is er dan nog heel veel afgeweken van het idee dan? Of had jullie echt nee, gewoon na deze die is wel... één dag- Meestal is het daarom heeft die plaat het ook zo goed gedaan. Als platen is het idee al goed, hè. Dan als het idee solid is, dan kan er eigenlijk al niet heel veel meer aan mis. Dan is een bepaalde inkleuring van details waar je keuzes in moet maken. Maar ja, dit ging eigenlijk van meet af aan wel goed, ja. Oké. Ja, dus nog een klein stukje verder van het idee. Even nog een beetje de melodie. Electronic stereophonic. Echt, er zit een drive in, joh. Ja, lekkere kick. Dit is echt meerdere malen gehad. Als ik dan met een andere DJ of zo in de studio inging, dat ze dan zei van, ja, kun je niet zoiets maken als Electronic Stereophonic? Ja. Nee. Nee. De periode hierna kwam ook Leave It All Behind uit met Wild Stars en Alpha Twins. En dan begint een beetje Deviate Rocks Project. Nou, als je daar meer over wil horen, luister dan even aflevering 18 terug, waar Deviate te gast is en waar hij dat bij de Back in Time heeft goed uitlegt. Deviate Rocks opent ook nieuwe deuren, althans zo lijkt het voor ons als buitenstaanders.
Want er komen samenwerkingen met artiesten uit andere hoeken. Nou, de Pitcher, dat is natuurlijk wel echt fusion. Maar Ja. Frontliner, Mandy en tevens deze favoriet van Thomas. Left alone with a frozen heart, looking for the sun tonight. Roam the streets on the boulevard, but I just can't find the light. Cold chills as I feel the Slim Shore Focus featuring Deviate Rocks. Ja. Broken Dreams. Ja. Kun je iets vertellen over deze plaat? Goh, dit is echt heel erg lang geleden. 2013 kwam die uit Ja, in voor ieder mijn geval. gevoel is dit echt heel erg lang geleden. Maar deze plaat bij mijn vriend Henry Slim Shore thuis geproduceerd. En wij zaten toen wel in een soort van ook focus. Dat focusproject was ook een beetje meer, hoe zou ik het zeggen, een beetje meer zweverig. En Henry deed wel. Focus, dat was een andere DJ of producer? Dat was een andere DJ, maar die Ja. is op een gegeven moment gestopt. Die is andere dingen gaan doen. Oké, jammer. Kevin heette die volgens mij. Ja. En, maar zo kwamen die twee werelden van hun samen. En dan moest ik natuurlijk... dan moest ik ook een beetje een dreamy vocal opmaken. Ja. En hier heb ik ook wel eventjes over zitten denken hoor. Want hier zijn wel 3-4 studio sessies aan vooraf gegaan. Oké. Maar uiteindelijk is die ook geboren. En maar ook weer een beetje hetzelfde als met Leave It All Behind. Weet je wel, een beetje dat melancholische, bijna emo-achtige. Ja. Ja, maar er zit wel gewoon emotie inderdaad en een bepaald gevoel in die plaat. Ja, en dan inderdaad ook wel een beetje dromerig wat jij zegt. Dat heb je wel goed voor elkaar gekregen. En dat, En ik vind het ook wel een hele vergeten plaat dit, want ik hoor hem nooit. Dit is Nee, echt een vergeten nooit parel. meer. Ja. ik heb hem onlangs was ik voor een optreden in Spanje en toen heb ik hem aan Roeler laten horen. Oh ja. Ja, die was helemaal fan van. Ja? Ja? En die had hem ook dus nog nooit gehoord. Ja, die kende hem wel. Ja, die precies. kende Maar Maar dit is dacht echt een toen wel vergeten ineens. parel. Het draait Slim Shore nog wel eens op Die Classics kent feesten. alles. Ja, Roeler kent alles, ja, tuurlijk. Ja. Ja, dat Hij is- moet ook wel wat draaien in een set van 10 uur lang. Hè? Ja, maar nee, Slim Shore draait zeker nog. Ja. Maar misschien wel op iets minder frequent. Maar hij is nog steeds te boeken, dames en heren. Ja, nou, ik zou het wel vet vinden om deze nog een keer live te horen. Ja, zeker. Dan zou ik mijn oordop even uitdoen in ieder geval voor deze Ja, plaat. zeker wel. Klein stukje nog de melodie. Ja. I'm drowning in my dreams. Dit is echt voor mij zo'n plaat dat ik dan in de auto zit, denk ik ga even een lekker plaatje opzetten en dan zet ik gewoon deze aan. Oh, dat vind ik heel fijn om te horen. Ja, dat meen ik echt, hè. Ja. Die zet ik echt, moet ik hem echt even opzoeken, want hij staat wel ergens midden in mijn, vind ik Ja, leuk ik was lijst op hem, Spotify. de titel vergeten plaat klopt wel, want ik was hem zelf ook wel niet echt helemaal vergeten, maar toen jij me net vroeg van hoe is dat gegaan, die plaat maken, moest ik wel even echt heel hard. Ja, die moest van diep komen. Ja, nee, ik weet inderdaad vaak als To en ik of muziek opzetten of weet ik veel, een setje gaan maken of zo, dan is dit wel een van de tracks die vaak Zeker. wel... Het is wel echt een Ja. lievelings... Goeie track, goeie track. Nou, dankjewel. Hey, je zei net iets over Feest MC Perken. Ja. En voor Exclusive Holland werden er natuurlijk altijd aan de lopende band Ja. tracks gemaakt. En voor de editie van 2013 hebben een aantal tot dat toe onbekende artiesten de krachten gebundeld om een Vernederlandse track te maken. Ja. Namelijk de Zaza Front, Shaak of Sound en Feest MC Perken. Ja, Dikke vette basplaat. ja. Laten we een stukje doen. Now you see me, you hear me, you call. Dat is niet de goede, denk ik. Oh, dit is Brennan Hart. Oh, wacht, sorry. Toonshitters. Deze. Hallo de buiten. Het ziet er naar je uit dat jullie het naar je zin hebben. Hebben jullie het naar je zin? Jazeker. Hebben jullie het naar je zin? Nou, dan laat mij maar eens vertellen over die keer toen ik het naar mijn zin had. Als je hem zo al... Was een keer... dan hoef je niet meer te MC'en, toch? Als Nee, dat is al- wel lekker als je die alles al van plaat al zo tevoren maakt. Ja. En als ik zeg gek, dan bedoel ik ook gek. En weet je wat? Dit is De natuurlijk- reden dat is een gek reed. Dit is natuurlijk letterlijk de sample, hè? Ja, Letterlijk die heb de je sample. opnieuw Ja, dat is een beetje wat ingestort, Willem gedaan heeft op Lowlands met FTS. Ja. Ja. Bas. Oh.
en verderop in de track komt natuurlijk nog een stukje wat eigenlijk iedereen nu nog kent. Ja. De one-taker was dat. Ja, echt waar? Ja. One taker? Ja. Iedereen zit nu al naar de put it to the left, put it to the right. We gaan naar links, we gaan naar rechts. In de maat, lekker uit je plaat. Ja, je weet wel hoe die gaat. We gaan naar links, we gaan naar rechts. We gaan naar links, we gaan naar rechts. In de maat, lekker uit je plaat. Is hier ook Zaza Front een beetje ontstaan, zeg maar? Ja, nou, natuurlijk hebben Bob en Raoul het origineel gemaakt. Ja. En toen op een gegeven moment kwam wel ook de vraag naar een live act. En ik was ondertussen ook heel erg goed met Bob. Zat ook op Fusion, toch? Nog steeds, ja. Ja, daar is dat ook wel een beetje gegroeid. En ja, goed, als Bob en Raoul dan een live act beginnen, dan ja, dan word je daar Dan kom je erbij. Ja, dan zit je daar al in voordat je het weet. Ja. Een heel klein stukje de drop nog even. Daar gaan we! Lekker langzaam. Ja, en jarenlang is dit bijna het anthem van Exclusive Holland geweest. En de start van de hele left-right, links-rechts Zeker. beweging. Had je ooit gedacht dat dat 12 jaar later nog zo'n ding zou zijn? Nee. Nee, absoluut niet. Want Nee. je hebt hem laatst heb je hem opnieuw ingezongen? En Want je ja, hebt hem in ieder geval uitgebracht. we hebben hem, hij moest na zoveel jaar toch wel eens een keer fatsoenlijk officieel gereleased worden. En toen Ja. hebben wij het een en ander aan moeten passen en wat dingetjes veranderd. En Wat heb je dan veranderd, als ik vragen mag? die hele Engelse vocal, die is opnieuw gedaan. Die Ja, put it precies. to the left, put it to the right. Die is opnieuw gedaan door Kudos voor Le Prince. Oh, echt? Oh, vet. wat goed. Ja, die heeft hem opnieuw gedaan. En want die sample, dat was een eindeloos dol van rechthebbende en weet ik het. En, Oh, dat was Beter allemaal een beetje... opnieuw inspreken. Ja, en toen hebben we dat zo eigenlijk maar gedaan. Want dan kon die ook eindelijk eens uitgebracht worden. Want Ja. ja, dat ding, Ja, daar was ook al een vraag naar, denk ik. ja, iedereen wilde dat ding gewoon hebben om te draaien. En wij konden op een gegeven moment, ja, er waren wel een beetje een paar illegale bootlegjes van. En we hebben hem ook wel eens een keer naar mensen doorgestuurd. Maar officieel gereleased, ja, dat was altijd wel een beetje een dingetje. Dus, maar dat is nu allemaal gesetteld. En was dit vanaf de eerste Power Hour dat het gelijk een ding was? 2016 was de eerste. Dus Oh ja. ik weet niet wanneer de eerste Ja, Power volgens Hour mij was 16 was de eerste. We we hebben het een keer besproken. hebben het Volgens al mij, een zei keer je, besproken, volgens mij ja. was het 16. Ja, Ja, we want- werden daarop, Deze, werden erop gewezen. volgens mij was 15 was mijn eerste Defcon. En toen was het nog niet, denk ik. We hadden eigenlijk gehoopt dat Nou, jij ik het weet wist, niet meer. Ja, Peet. helaas. Ja, nou, volgens zie mij, hier ergens daar. volgens mij is de eerste Left-Right 2016. Oh ja. Oké, ik zie hier de Power Hour 2014 heb ik in ieder geval Oh, een YouTube nou ja, filmpje goed. alweer. Zie je, dus we Joh. worden, je mag ons weer rectificeren. Ja, ja, luisteraars. prima. Dat is niet erg. Als ik het in ieder geval maar goed heb. Maar ik Ja. meen 2016. Dat in ieder geval de eerste keer Left Right was, ja. Ja, Toje start hem net al even kort in. My Identity van Brennan Hart en Tone Shifters featuring Deviate Rocks. Hoe Ja, was het om oh. met Brennan Hart en Tone Shifters samen te werken? En hoe ging die plaat? Zeg maar, hoe is die ontstaan? nou ja, dat is dus zo'n projectje geweest waar je dan binnenkomt en dan dat Fabian dan zegt, ken je Electronic Stereophonic? Kun je zoiets niet maken. Oké, even luisteren. Now you see me, you hear me, you Ja, als jij het nu zegt, dan hoor ik het wel, ja. don't think my music is a cure or a remedy. Dat is iets agressiever dit wel. So don't tell me to fuck off. Maar het plaatje zelf, Started like anybody else, like nobody. I had a whole bunch of dreams like somebody. I heard music on the party and I Fell in love. maar ja, nou, dit ging heel gezellig. Ja, Mooi. sowieso is Fabian een hele gezellige dude en Ellie ook. Was het heel anders samenwerken dan met bijvoorbeeld Sani Donkey Roders? Want dat was natuurlijk, ja, dat zijn mensen met wie je bijna elke dag in de studio zat. En toen ging je in één keer, nou wat ik natuurlijk, Mandy, Nou, The Pitcher, Brennan ja, Hart. nou, ja, weet je wat het is? Je hebt buiten het studio gebeuren, heb je natuurlijk ook het optreed gebeuren. Dus ja, dan leer je ook mensen kennen. En ik kende Fabian volgens mij is hij nog helemaal niet zo oud, die plaat. Maar Fabian kende ik toen al vrij lang. 2015. 10 jaar, ja. 10 jaar. Ja. Is nog niet zo oud hoor. Nee, maar toen ken ik Fabian. Toen MC'de ik al jaren met Fabian op één podium. En, Ja. en ook met Ellie. Dus
Nee, dan groeit er ook iets. Ik heb er wel altijd platen gemaakt met mensen waar ik dan wel iets mee heb. Ja. Of zo. Ja, ik moet ze wel aardig vinden. Ja, dat is wel makkelijk in de studio. Dat je wel met elkaar Ja. kan omgaan. En dat Ja. het een beetje gezellig is. Ja, dat is een beetje... En dan een creatieve klik natuurlijk. Ja. Ik heb ook wel eens platen gemaakt met mensen die heb ik helemaal nooit gezien. Timmy Trumpet. Oh. Nooit Ja, gezien. nooit gezien. Wel een Nee. plaat mee Hij was op Defcon. Ja, dat Ja. klopt. Maar ik heb hem wel gezien van een afstandje. Oh, zo bedoel je. Maar hij, Maar kent nooit mij, hij in de- kent mij niet. Ik geloof er helemaal niks van dat hij mij kent. Hey, wat ik me nog afvroeg, Peter. Neem jij thuis ook wel eens dingen op? Heb jij thuis een soort studiootje of Ik microfoon? heb thuis een studiootje, maar daar speel ik alleen gitaar. Oké, Want, dan neem je geen tekst op. Nee, dat kan ik niet, want ik woon naast een hondenkennel. Oh, Ja. Ja, daar had ik ook niet aan gedacht Nee. toen ik het huis kocht. en heb jij iets van, dat vroeg me ook nog, heb je iets van stemles of zangles of Nee. ademles of... Nee, want ik adem nu al moeilijk. Nee, nee ik heb natuurlijk daar wel eens ooit aan gedacht, maar nooit gedaan. Oké. Nee. Oké. Ik ben ook nog maar 1 keer in mijn hele leven mijn stem kwijt geweest. En wanneer was dat? Feestfabriek. 10 jaar Q-dance. Oh, Toen heb ik niks gezegd. Toen heb ik de hele avond met een soort van... Michael en ik hadden van die circus spreekstalmeester pakken aan. En daar had ik dus aan. En toen stond ik gewoon de hele tijd maar een beetje zo als een of andere Chat. veredelde Prins Carnaval te zwaaien. Decade of Dedication heb je geplaybacked daar zo. Ja, misschien had ik hem nog wel zo Uitgeperst. kreeg. Maar toen was ik dus... toen had ik een airco Mm, aanslagje. Oké. Shit is dat. We hebben altijd een korte vragenronde ergens halverwege. Allemaal korte, kleine vraagjes. Oh ja, nou oei. En de eerste is... wat is de beste hardstyleplaat ooit? De beste hardstyleplaat ooit. Ooit. Man. Dat is wel een hele... Ja, dat is een hele moeilijke. Ja, om even mee te beginnen. Dat is een hele moeilijke. Komt er al gelijk iets in je op? Want dat is dan eigenlijk al de beste plaat. Nou, Of Nou. niet? Of we gaan er... nee ja, ik vind het heel moeilijk. Ja, daarom stellen wij ook de vraag. Ja, de beste, weet ik niet. Ja goed, ik ga niks van mezelf opnoemen natuurlijk. Nee. En ook niet, Tonight. Tonight? Het het dus Wild Styles, Noise Controllers. Ja, ik denk dat het aardig in de buurt komt. Ja, nee, dat denk ik wel. Ja. Oké. Komt de volgende. Oh. Wat is de beste plaat waar jij de vocals op doet? Leave It All Behind. Met Wild Styles en Arv Twins? Vind ik zelf. ja. Vind ik zelf mijn vanzelf geschreven dingen, vind ik dat het mooiste beste. plaat. Ja. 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 Nou, luister de uitleg daarvan ook even terug in aflevering 18 van Hartstikke Gekhuis. Ja. Oké, je hebt best wel wat anthems gedaan. Decibel, Supremacy, Wish Outdoor. Beste anthem van jezelf? Beste anthem, Decibel Anthem 2011. Ja. Waar we het net over hadden. Ja, die is gewoon heel goed gelukt. Ja. En mensen zingen hem nog steeds mee. En hij kan nog steeds. Het ding is 14 jaar oud, maar Nou, mooi toch? hij Ja. gaat nog als een tierenlier. Heb jij nog een droomcollab? Of zet je zegt, nou, voor die artiest zou ik nog wel graag een keertje de vocals willen doen. Of een liedje willen schrijven. Of... Goh, in de hardstyle. Ja, in de hardstyle. Oh. Nou, ik heb er wel heel veel ook al gehad. Ja. Maar ja, ik denk misschien Technoboy, Tuneboy. Dat lijkt me wel een keer Ja. leuk. Dat is ook wel vet, ja. Ja. Natuurlijk wel echt pioniers die nog steeds, erg wel bizar dat die nog steeds zo vaak Ja. draaien. Goede platen. Ja. Die gaan gewoon door. En zou je dan ooit, je zei het hè, in de hardstyle, een collab willen doen met iemand buiten de hardstyle? Dat je zegt, nou ik ga bij een houseplaat een keer... Ik zag dat de Villain laatst een plaatje met Hardwell had gemaakt. Ja, dus maar net wat je ambieert. Ik heb dat zelf niet zo. Nee. Met grote IDM-namen of zo. Ik zou dan meer... ik zou dan nog wel eens... als we dan echt next level mogen denken. Graag. Chemical Brothers. Misschien... Prodigy misschien ook wel. Oh ja, Maar zoiets, een beetje vuig. echt iets anders en lekker, Ja. lekker rammen. Ja. Oké. Ja, dat vroeg ik me ook nog af. Hoe is Deviate privé? Zeg maar, wat doe je naast draaien en produceren? Heb je een partner? Waar hou je je mee bezig als je niet op het podium staat te MC of als je geen liedjes aan het schrijven bent? Dan lig ik in de jacuzzi. Nee. ik heb wel eens- Rocksterrenleven. Ik heb wel eens ooit tegen mensen gezegd...
Peter, wat doe je dan door de week? Ja, de hond uitlaten. Ik ben de hondenuitlater van mijn eigen hond. Maar, En ook van het hondenkennen of dat niet? Nee, die niet. Nee, ik heb iets te veel. Maar nee, ja, ik ben al 20 jaar samen met Esther. Dus ja, misschien moeten we eens gaan trouwen. Maar dat is een ander verhaal. We hebben hier een première. Nee, maar nee, dat is mijn hele lieve vriendin. En wij wonen met ons hondje Sjors in Milhezen. Sjors. Ja. Ja, Lekker zeg. maar je gaat binnenkort op je knie dus ook net. Nou, nee, dat zullen we nog wel eens zien. Maar, maar ik zat er gewoon even hard op te denken. Ja, Van, oké. ja, het mag misschien wel In ieder eens. geval, zo voelt het wel dat het... Nou ja, als je zo lang zo is de samen bent, relatie ja. dan wel dat je... Oh jawel, maar natuurlijk zijn we eigenlijk al getrouwd. Hè, want we hebben een huis samen Ja. en een hond. En, Ja. het gaat allemaal goed. Ik Ja. ben hartstikke gelukkig. Dus. Mooi, fijn. Ja. Wat staat er op je rijder? Mijn rijder, bier. Punt. Ja. Ja, maakt niet uit wat voor. Nee, ja, ik doe 2 meestal... sixpacks en je bent gelukkig. Ja, ik doe er meestal niet zo moeilijk over. Nee, nou heel goed. Ik, nee, het is niet het blauwe M&M's verhaal. Vooral thuis laten. Nee, ik ga niet op. Ik heb wel eens gehad hoor, dan hadden ze een rider verzorgd en had iemand daar Bacardi opgezet. En toen kreeg ik een half jaar lang elke keer Bacardi. Maar wie had dat opgezet Oh. dan? Management of boekingskantoor? Of, Ja, boekingskantoor. Oh ja. En ja, vond ik een beetje suf. En dan bleef er altijd een fles Bacardi over. Ja, nou, die gaf ik dan aan de stage manager meestal. Oh ja. Ja, ik drink geen Bacardi, dus Nee, ik kan hem mee naar huis nemen, maar thuis drink ik nog steeds geen Bacardi. Dus ja. hele collectie straks thuis. Ja, nee, ja. Nou, laatste vraag alweer van dit korte vragenblokje. Oh ja, ik word er een beetje zenuwachtig van. Stel jij hem, To? Oh ja. Stel, jij zou nu, dat is natuurlijk niet meer, maar je eigen exclusive mogen geven. In de avondslijf. Exclusive Deviate. Exclusive Deviate. Is natuurlijk nog nooit geweest, hè? Speciaal feest voor een MC. Mhm. Ja, en je hebt onbeperkt budget. Hè? Dat moet je gewoon eventjes teweeg laten. Wie zou er dan mogen komen draaien? En dan Ja, of hoe zou die avond eruit zien? Of hoe zou die Of avond eruit zien? Heb je... Zo, Ja, dat zou het sowieso een carnavalsthema hebben, denk ik. Ja? Of een blokje. Ja, een blokje. dus blokje. Lamme Frans en de boswachters, gebroeders Co, die hier mogen komen. Blokje carnaval moet er wel in zitten. En dan zou ik, maar dat zou ik dan inderdaad gewoon, dat zou ik wel met hardstyle artiesten aandurven. Want dan wordt het denk ik wel een heel klein beetje een soort van Exclusive Holland-achtige bedoeling. Maar ja, natuurlijk Bifront Sani, Donkey Rollers, The Pitcher, Slim Shore, Showtech. Dat is daar dan bij. Ja. En dan zijn we al dan zijn we al, we hebben al een mooi avondje staan, toch? Denk het wel. Wie sluit af? Oh, ja, wie sluit er af? Ja. Noem nog eens een naam. Weet ik niet. Of sluit Bifront af? Nee. Bifront sluit niet af. Niet meer. DJ Vince. Nee, ik weet niet, ik denk, ja, nou, misschien wel. DJ Vince. Gooi er maar eentje op die je zelf voorbij Ja, komt DJ komen. Vince of, weet ik niet. Misschien wel Evil Activities. Oh ja. Neophyte. Ik heb natuurlijk in hun live act gezeten, hè? Is dat zo? Dat wist jij niet, hè? Nee, dat wist ik niet. Nee. Nee, Van Neophyte? ik ben de zanger geweest van Masters of Ceremony live. Oh ja? Ja. Oké. Ik heb Thunderdome gedaan met hun en Dominator. Vet. Cool. Nee, dat Ja. wist ik inderdaad niet. Ja, dat is al heel lang geleden, hoor. Dat is al echt heel lang geleden. Daar heb ik ook nog wel een grappig verhaal over. Maar Misschien is dit het moment voor dat. Ja, volgende nou. verhaal. Ja. wij stonden een keer, volgens mij, Raving Nightmare in Maastricht. Platte zaal heette dat volgens mij. Wanneer was dat ongeveer, Peter? Goh, sla je me dood. 2010? Oké. Ja, is goed. Ik weet niet. Maar Maar in niet ieder geval heel lang geleden. Enfin, die live act bestond dus uit leden van Neophyte en leden van Evil Activities. En die speelden piano. Danny van Neophyte drumde. Jano van Neophyte speelde gitaar. En dan zat er nog een Kel speelde dus inderdaad piano. Er zat er nog een bassist bij, René. Oké. En ik deed dan, dat was een beetje hardcore metal fusion. 2009. Oké. Maar dat was een soort van, ja, hun combineerde die hardcore Oké. tracks van hun met stukken Band, metal, tenminste barokachtig. Ja, dus als hun, die weet je wel, fuck you, won't do what you told me. Oh ja, En dan juist. nog even ja. Rage Against the Machine ervoor, Ja. dat idee. Ja. Nou, wij klaar.
op een hardcore feest. En dat was nog echt midden in het tijdperk van hardcore versus hardstyle. Ja. Dus dat een beetje... Ja, dat was Ja. een beetje... de hardcore was niet zo blij met de hardstyle mensen. En wij klaar, die hele band wordt afgekondigd. Op piano, Kelly van Evil Activities. Yeah, die hele zaal plat. Op de drums, Danny, Neophyte. Yeah. René was gewoon volgens mij de enige die niet bij een groepje zat. Ja. Op basgitaar, René. Hey. Op zang, MC Deviate van de Donkey Rollers. Stil. Echt gechirp. Ja, er klapte nog één iemand, was aan het klappen, maar die klapte denk ik nog voor René. Oh ja, dat klopt. En echt, dat was ja. Maar het was zulke haat en nijd. Dan was het de Donkey Rollers en was het gelijk... Dus was- tijdens het optreden vonden ze je geweldig. En dan daarna was het... Toen werd ik benoemd als hardstyle artiest en toen Yes. goed, Zo was dat zo dan, lagen maar. de kaarten erbij in die tijd, maar en hun lachen, jongen, lachen. Toen al gelijk, toen het dus zo stil was, dat zij Ja, helemaal... maar backstage natuurlijk, wij konden Oh, van het ja, podium ja. af, dus dus ik was de klos. Ja. Maar dat was erg. was wel heel, was wel een innoverende tijd, moet ik zeggen. Ja, dat snap ik. Ja. Mooi. Gaan we weer verder, want we zijn ergens in 2017 aanbeland. Donkey Rollers kwam met een 15 Years of Hardstyle album. Ja. Waarom? Wat was het verhaal? Nou, het verhaal was dat wij 15 jaar bestonden en wij wilden onze classics in een ander jasje. En daarvoor wilden wij de crème de la crème van dat moment uitnodigen om onze platen onder handen te nemen. Ja, dus inderdaad, volgens mij de helft bestond uit remixen. En nou ja, 3/4 remixen en nog een paar nieuwe tracks en wat editjes en zo. Zelfs een Noise Controllers collab, wat voor hem een heel ding was, heeft hij ons ook verteld. Ja, en een track met de typische Donkey Rollers stijl sound op het album is deze. Back on the streets, we got nothing to hide. Maar hij klinkt wel ouder dan 2017. Hij is heel lang ongereleased geweest. Ah, oké. We hebben hem volgens mij ook een keer gratis weggegeven. Of ik ben goed herinner. Zoiets, ja. Ja. Wel goede plaat. Harde kick. Ja, het zijn toch alles bij elkaar een hoop goede platen, hè? Hey. Ja, Ja, toch? toch? En we zijn nog niet klaar. Nee. Tjoe, toch? We hadden het er net al buiten de opname even over. Maar ik herinner me voor het eerste feest met MC Deviate op Cubase 2015. Open air stage buiten. Ja. En ja, dat viel mij op, want je riep echt iets anders dan anderen. Er was gewoon een andere energie dan andere MC's die ik daarvoor had gezien. En, Oh ja. en nu vroeg ik me af, hè, je bent hier nu toch... Wat zijn nou een beetje de typische Deviate-kreten als jij op het podium aan het MC'en bent? Ja. Ja, ik denk dat... hebben jullie, Of vind je dat cringe? doen jullie de comment-sectie open onder deze aflevering? Wij doen de comment sectie open, ja. Ja, oké. Maar dan zal die wel vollopen met Rip It. Maar ik doe het altijd met een soort van grom erin, hè? Ja? Dus, Kun je het eens doen? Nee. Nee, ja, maar dat moet ik altijd Nee, een snap beetje... ik. dan moet ik een Moet je beetje- in het moment zijn. Nee, ja, maar ja. dan moet ik een beetje in de heat of the moment... Ja. Weet je wel, dat soort... dan ben ik ook op mijn best, want dan ben ik ook aan het performen. Ik Nee, dat snap ik. kan het nu wel herproduceren, maar het komt er heel slap over. Ja, snap Denk ik. Dus een kleine rock on! Nou, dat komt aardig in de buurt. Nou ja, goed. Laten we snel verder gaan. Een van je grootste hits in 2018 was er eentje die lijkt op je allernieuwste plaat die we in een reguliere aflevering bespreken. Dit ben jij niet. Dit ben ik niet. Nee, ook niet, hè? Nee. Radioactive. Mark with a K. Warface. Deviate Rocks. Uiteraard. Maar waar blijft hij nou? Komt ie aan. This is it, the apocalypse is on right now. This shit is lit like a Wordt nog steeds gedraaid ook, toch? right now. You can't resist. Deze gaat nog steeds... The ultimate
seduction, down to this weapon of mass destruction. Dit is ook lekker ram hoor. Ja, dit is een soort Jump meets... Het hebben het echt heel goed gedaan. Ja. Jump meets Warface is het gewoon. Ja. Switch it up. Hij had natuurlijk volgens mij toen ook al met Warface Fear of the Dark Ja, klopt, ja. En het was ook een beetje Deze stijl. deze formule. Ja. En ja, dit was wel gewoon heel fijn om te doen. Ja, snap ik. Heb dit met Henry opgenomen. En het was Met eigenlijk... Henry Slimshore. Ja, want die woont 5 minuten bij mij vandaan. Ah, en die heeft een studio waar je dat dan makkelijk kunt En opnemen. dan hoef ik niet naar Zuid-Limburg of naar België. Nee, snap Dus ik. dat werd dan gewoon een beetje uit logistieke overwegingen en zo beslist. Maar Ja. in ieder geval, die heeft dat met mij opgenomen. En wij waren destijds ook nog Deviate Rock samen. Dus wij maakten dan wel, zeg maar, we zorgden wel dat dit rapje met hapklare brokken er zo in kon. Ja. Wat zei je nou? Ondersteunend rapje? Een ondersteunend rapje. Ja, dat is het. Ja, daar kom ik nooit meer vanaf. Nee. Denk het niet. Nee. En het was gewoon een lekkere tijd voor jou ook. Wat je net al zei, samenwerken met Timmy Trumpet, Sub-Zero Project. Ja. Maar jij komt ook uit Brabant. Ja. Dat kan je lichtelijk horen. Mhm. En dan is het toch wel stoer om te kunnen zeggen dat je een van de grootste hardstyle carnavalshits ooit gemaakt hebt. Ja. Ja, ik weet al welke gaat komen nu. Pizza salami, nasi of bami, broodje shawarma, frietje saté, dikke rollade, bakken of braden, vettig is niet zo lekker. Puree. Soepje met Ik moest dus heel lang... Wat zegt hij nou? Maar het is dus erpel. Dat Erpel. is aardappel in het Brabants. Ja. Heel goed. pizza salami, nasi of bami, pizza salami, nasi of bami, frikandel mayo, frikandel mayo, frikandel mayo, Frikandel mayo. Lekker man. frietje saté. Mayonaise. Eet je hier of neem je het mee? Pizza salami, nasi of bami, broodje shawarma, frietje saté, dikke rollade, bakken of braden. Hoe is dit tot stand gekomen? Ja, nou, dit is weer een hersenspinsel van de heren van Grinsven en Alderzee. Samen met een slokje op. Volgens mij was deze was in Australië. En toen hadden wij een appartement samen waar we op tour. En we zaten volgens mij in Melbourne. En Raoul komt van de wc af. Of van de douche of zo. En die zingt gewoon pizza salami. En toen ging ik verder met nasi of bami. En toen was het al heel snel broodje shawarma, frietje thee. En toen hebben we dat echt de hele middag gezongen. Pizza salami. Ja, want dit was natuurlijk een hit van Wildstyles. Hè? Of althans de Wildstyles Ja. remix van de Armin van Buuren, Great Spirit. Ja, Ja. ja. Die was toen al uit. En Ja. daar was dit. Maar dat eerste zinnetje, dat hebben we de hele middag gezongen. En toen dachten we van, nou, dan gaan we toch eens kijken of we daar iets mee kunnen. Dus toen hebben we Joram een berichtje gestuurd. En Joram heeft gewoon de plaat, zijn remix, gewoon zo. Zoep. Alle stukjes gewoon doorgestuurd. Opgestuurd. En, kijk maar wat je ermee doet. Ja, en wij hebben die... Hele project. Ja, maar toen kwamen we er dus achter, want we gingen wel natuurlijk een beetje serieus toch wel dat ding dan maken. Want ja, Joram stuurt die dingen op, dan kunnen we niet half werk. Nee. Toen kwamen we er dus achter dat Great Spirit Indianen hummetje, maar Ja. dat fluctueert elke keer. Dat is helemaal niet elke keer, Hetzelfde. want wij hadden natuurlijk niks meer dan Oh ja. pizza salami, nasi bami, broodje warm, frietje thee. Ja. Ja, meer hadden wij niet. Maar toen kwamen we er dus achter. Oh, wacht even. We moeten er wel gerechten bij gaan verzinnen. En toen is daarna de hele vettige Juist. schnitzel ertelpuree erbij gekomen. En toen was hij af. En toen hebben we hem opgestuurd naar Joram. En Joram zat met Hartwell in de studio. En die zet, Toevallig. Ja. en die zet die plaat op. En die vond, Joram zet die plaat op in de studio. En Hartwell vond die heel erg grappig. En die zitten in een... Dat is natuurlijk ook een Brabander, hè, Hardwell. Ja, en die zit in een... Laat hij nou net in een world famous DJ-app zitten met Armin. alle kanonnen van Nederland. Waaronder Armin van Buuren. Dus dat ging nogal vrij snel naar meneer van Buuren. Ja. En volgens mij was hij toen... Volgens mij niet heel lang daarna... Toen draaide hij hem al in zijn... volgens mij in zijn State of Trance... Heeft hij me toen een keer gedraaid. En meteen daarna, volgens mij, moest hij ook heren van Amstel Live. De Vrienden van Amstel Live. Vrienden van Amstel. Ja. Vrienden van Amstel Live. Ja, Toen dat. draaide hij hem ook, ja. Daar. En toen draaide hij hem ook. En toen, ja,
toen kwam er op een gegeven moment het idee van, nou, dan gaan we hem uitbrengen. En dus maar wel bij Armada Music. Ja. Juist. Dus Vet. ja, en toen heeft Armin ons een heel fijn, maar klein zakje gegeven voor de videoclip. En toen hebben wij ook nooit ontmoet, de goede man. Oh, Nee. Maar het is toch mooi hoe dat ja, kan? hoe Ik vind dat- dat ja, zo vet. dat is wel gaaf. Ja, maar dat is ook een beetje, ja, dan hangt het van toevalligheid aan elkaar. Ja. En dat maakt het ook wel, leuk. Maar zo zie je maar weer, als je het een grapje bedenkt, of als je ooit iets grappigs hebt, doe er iets mee. Ja. Want Kan het kan, zomaar, het kan zomaar iets zijn. Ja, en je hebt natuurlijk meerdere Nederlandse of carnavalstracks gemaakt. Natuurlijk, Ik ben jouw vriend. Ik ben... Ja, maar dat was wel heel vet alweer in het Sazafront project. Ja, oké. Ja. Maar Reven is Leven met Sani en Ja. Wilbert Pigmans. Ja, de Wilbert. Dat is Ja. ook een mooie... Ja, nou, dat was dat is ook wel een hitje, toch? Toen? nou, volgens mij heeft hij het best wel goed gedaan. Maar ook weer zoiets. Ik had dat in mijn hoofd, want ik wilde iets met Reven is Leven maken. En ik had er natuurlijk ook wel bedacht van Walking in Memphis. En ik had er al een hele tekst op gemaakt. En ik had tegen Raoul gezegd van, nou, zo moet die plaat worden. Maar er moet een Nederlandstalige zanger op. Ja, die het refrein echt even... Er moet echt een malse zanger moet erop. Want ik kan het wel proberen, maar dan, Ja. ik wil er echt een feest. En toen had ene Wilbert Pigmans toevallig een hitje met de Toreador. Nou, dat zal ik jou vertellen. Dat heetje had hij nog helemaal niet. Nee, is dat zo? Nee. Oh. En toen hadden wij die plaat opgenomen met hem. En volgens mij, volgens mij hadden we hem gewoon betaald. Gewoon voor een studiosessie. Ja. En volgens mij was het niet eens heel veel. En toen, we waren die plaat aan het produceren. En toen precies tijdens dat, Nadat hij het al had ingezongen. toen ontplofte dat hele Toreador verhaal pas. Oh. En toen hadden wij al een plaatje met Wilbert Pigmans in de pocket. Juist. Vet. Ja. Dus dat was ook weer, Toevallig. Ook weer. ja. Ja. Ja, dat bestaat niet, hè, toeval. Nee. Heb ik ooit Nee, ja, toen hoor ik wel bestaat eens. niet. Maar zo, Het loopt zoals het loopt. zo is hij gelukkig wel bij... want daarna is hij... Hij zat toen nog niet bij Berg Music, maar toen kwam die van ons daar wel uit. Ja. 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 En zo is het allemaal een beetje gaan rollen. Niet dat Wilbert beroemd is geworden dankzij ons, maar Nee, nee. wel een klein beetje. Hey, toen was je al 15 jaar bezig. Jij was echt al bekend als MCDV8. En toen was het 2020, corona. En toen werd jouw hond Sjors ook beroemd. Ja. Want Randy deed livestreams. Oh ja. En elke keer was er een rubriek. Can you guess the track? Ja. En Sjors die gaf je ook die ukulele aan. Ja. Die speelde soms een stuk op de ukulele. Hè? Ja. Ja, super tof. Hoe is het met Sjors? Dat is eigenlijk mijn Met vraag. Jos is het keigoed. Ze is een oude dame aan het worden, maar ze is 11 inmiddels. Oh. En het gaat goed. Het gaat, dus ze zwemt nog steeds, ze rent nog steeds. Iets minder intensief. Maar het is ze is fijn oud aan het worden. Nou, mooi. Ja, het is ook een beetje ons kind, hè? Dus dan. Ja. Dus, Welke ras is het hondje? Het is een Nova Scotia Duck-Tolling Retriever. Kijk, Weet je wel? Google het maar even. Oftewel een toller. Oké. Een toller is een soort van Een toller. kleine bruine golden retriever. Oké, cool. Ja, en, hoe was die tijd voor jou als corona? Ja, we maken nu een beetje een grapje van. En dat is natuurlijk ook wel grappig met shorts. Maar ik kan me ook voorstellen dat als alles ineens wegvalt, dat ook wel even wennen is. En livestreams en... Ja, ik heb gelukkig heb ik daar wel heel veel steun aan gehad. Ook uit mijn directe kring, zeg maar, de mensen om me heen. Maar ook fijn dat bijvoorbeeld Randy je dan vraagt voor zo'n livestream project. En ook Bob daarna met die koffieclubs. Ja. Dus dan kun je het nog wel overeind houden. En ik ben gaan werken in die tijd. Ik heb een tijdje bij een plaatselijke hovenier in Milhezen gewerkt. Wouter Joosten, Wouter bedankt. Vond je het leuk? Nee. Nee, Nou, bedankt. Nou, vond je het leuk? Ik vond het wel gezellig. Ja, Maar het het werk. Maar het hovenierswerk is niet dat je zegt... Nou ja, ik kon natuurlijk ook helemaal precies niks. je kon mij een kruiwagen stenen ergens naartoe laten dragen. Of Dat was het of een dan ook. gat graven. Dat was het. Ik noemde is mij ook ook belangrijk. al professioneel Is ook kuilengraver in die tijd. Dat is ook gewoon belangrijk werk. We lachen. Kijk, Ja, gelukkig... Nee, ho.
als je het kan. Ja. Natuurlijk is hovenier een belangrijk werk. Ja, ja, ja. Natuurlijk, als je het kan. Maar Ja. ik kon er helemaal geen hout van. Ik kon er En gelukkig kunnen we geen nu- heggenschaven vasthouden. Gelukkig kunnen we nu om lachen, maar je was eigenlijk gewoon putjeschepper toen. Ja, eigenlijk wel. Ja, ben ik 7 volle weken geweest. Echt waar? Oké. Ja, en toen heb ik via een vriend van mij een baantje als werkvoorbereider gekregen. En dat heb ik 1,5 jaar gedaan. Juist. Juist. Tot het allemaal weer Dat een mag beetje... je ook beter. En, Ja, maar dat is mensen bellen, dingetjes fixen. ja, Dus, dat kan je wel. Ja, dat ging wel iets beter. Ja. In 2022 kondigde MC Villain en jij aan om een Classics act te doen, The Legacy. Ja. Hoe is dit gekomen? Hoe is dit ontstaan? En nou ja, kijk, classics zijn classics. En nieuwe acts binnen de classics, die zijn op een gegeven moment zijn er acts. Of ze zijn er niet. Nee, ja, op een gegeven moment is het je op, kan niet ja. in één keer... en ons leek het een heel aardig idee om eens een keer gewoon inderdaad vanuit de vocalkant het podium te kiezen. En wat je dan gelijk krijgt als je Michael en mij combineert, ja, dan krijg je de Zani Showtek sound gecombineerd met D-Block en Estefan sound. Ja. Wild Styles, wat heeft hij nog meer gedaan? Voor knijtertjes. Ja, In ieder geval heel veel Randy, met ja. heel veel met D-Block en Estefan. Dus dan krijg je een fijne... Dan krijg je wel de beste classics bij elkaar in één Ja. set, zeg maar. Ja, precies. En dat heeft wel... dat hebben wij een paar keer gedaan. En ja, ik moet zeggen, in het buitenland is dat echt heel goed opgepikt. We zijn echt al een paar keer naar het buitenland geweest. In Nederland bleef de classic scene een beetje achter. Hm. Dus er komt toch wel een beetje meer het idee van... ja, maar jongens moeten niet vergeten dat ze zijn maar MC's, hè? Maar MC's... Terug op je plek. Het kan je Ja, hele dag, ja, ja, het kan je hele dag maken of breken, Ja, hoor. zo wordt het, Ja. zo wordt er helaas wel gedacht. Oké, en jullie draaiden daar alleen maar platen met eigen vocalen? Ja, natuurlijk. Voornamelijk, ja. Ja, voornamelijk wel. Ook, op een gegeven moment zijn we ook wel... De eerste keer hebben we volgens mij strictly echt eigen werk gedaan. Daarna zijn we ook wel... Zijn we het iets uit gaan bouwen. En toen zijn we er ook meer een soort van reis van gaan maken. En toen hebben we ook wel gewoon andere platen Ja, precies. Ja, tussen precies. gedaan. Maar volgens mij was de eerste keer wel echt helemaal strictly ons. Ja. Nou, toen ook wat recentere hits. Energy met Psychopunk Speedfront. Collabs met Adaro, Harddriver, Frequencers, Wish Outdoor Anthem. Nothing Else Matters in een nieuw jasje door Digital Punk. Ja. Een hard jasje. Ja, en je band met Showtek, die was niet verwaterd. Want toen ze terugkwamen met een hardstyle album, moest daar natuurlijk een vocaal van DV8 op. Ja. En Ik heb hem nog niet. het is toevallig een van de favoriete platen van Thomas van dat album in ieder geval, weet ik. Oh jee. Oh, wacht. Oh. Ja, Kun je daar iets over vertellen misschien alvast? hij liep een beetje vast. Zij kwamen terug, of dan zij hebben aangekondigd we gaan een hardstyle album maken. En toen zaten ze gelijk bij jou voor de deur van hey Peter, dan gaan we een plaatje ook met jou weer doen. Ze gingen... Ja, dat is wel min of meer zo doorgeschemerd. Ook een beetje met appen en zo allemaal. En dat het uiteindelijk een samenwerking geworden is met Zani... Ja. Is dan eigenlijk weer toevallig. Want Zani had mij gevraagd... Die had het idee voor deze plaat al liggen. En die had mij gevraagd om die in te zingen. En toen was dat ongeveer wel een beetje af. En dat stond wel in de stijgers. Maar toen zei ik, dit ding is best wel goed geworden. Mhm. Ja, Ja. We kunnen er ook voor kiezen om te vragen of Wouter en Sjoerd hier ook nog heil in zien. Met natuurlijk hun toevoegingen. Ja. En dan heb je gelijk wel een iets groter podium voor zo'n plaat te pakken, snap je? Dan kun je hem ook gewoon tegen het licht van hun... tegen Van het nieuwe album. ja, precies. En nou, zodoende is dat allemaal bij elkaar gekomen en is het deze track uiteindelijk geworden. Waar ik in één klap herenigd ben met zowel Zani als met Showtek. Ja. Mooi man. Always remember where our memories all came from. Never forget that we can always come back home. Think about the time we had together. Oh, we can always make a choice, go back again. We were smiling on that long, remember that we can always come back home. Heerlijke plaat hoor. Echt een knaller dit. Ja toch? Ja, ik Goeie vocal. vind wel dat hij... ja, dankjewel. Hij is goed gelukt. Ik vind wel dat hij... hij heeft wel wat aandacht gehad, maar dat had wel iets meer mogen zijn, vind ik zelf. Ja, vind ik stiekem Ja, een zelf beetje ook. ondergewaardeerd. Ja. Ja, vind, oh. Ja. Maar goed. Bij ons niet hoor. Nee, ja, Absoluut gelukkig. Go
Ja, ik vind het echt een heerlijke plaat. Come and go. We can always come and go. Ja, echt een goede plaat. Ja. Ik vind het een heerlijk plaatje. Alles bij elkaar gewoon vet. Ja, Ja, toch? ik ben hier ook heel blij mee hoor. Want ik noem natuurlijk wel Leave It All Behind als zijnde mijn beste werk. Maar dit komt ook wel aardig in de Deze buurt. staat dan Ja. op een goede nummer 2. Ja, voor, Ja, mij, of voor deel mij één. persoonlijk dan. Of 3 Ja. na Broken Dreams. Ja, die zitten natuurlijk ook nog ik ergens merk wel tussen. dat mijn zangplaten jullie favorieten zijn. Ja, nou, eigenlijk wel ja. Als je Maar het dan misschien is dat inderdaad ook- zo zegt. Ja, misschien is dat ook omdat je daar het meest aan hebt toegevoegd. Mag ik dat zo zeggen? Ja, dat klopt. Is ook wel een dingetje waar ik ooit moeite mee heb bij andere artiesten. Dat sommige mensen zich nog wel heel snel een vocalist noemen. Ja, ik vind, Ja. ik vind, Als ze een ondersteunend rapje hebben ik gedaan. vind 4 regels ondersteunend rapje vind ik geen vocalist. Nee, precies. Zeker niet. Nee. Nee. Oké, maar goed. Goed, Nee, we ja, zijn... het komt ook wel, jouw zangstem is wel gewoon bam. Weet je wel? Ja, ik weet niet. Ja, hoe moet je dat uitleggen? Je krijgt er een bepaald gevoel bij in hoe jij zingt. En dan natuurlijk wel in combinatie met het ondersteunende stukje muziek erbij. Mhm. In plaats van het ondersteunende stukje rap. Maar ja, dat gewoon goed samenpast. Zeker met dan de producers, DJ-producers waar je dan mee samenwerkt. Dat gewoon... Ja, die klik, klik. die klik is daar wel. Ja, Ja. die is niet weggegaan door de jaren. Nee, gelukkig Nou, dat is niet. mooi toch? Nee, Ja. nee. We zijn een beetje in 2025 beland qua carrière. Een beetje. Wat is je grootste hoogtepunt tot nu toe? In 2025? Nee, gewoon in heel je carrière. Oh, in heel mijn carrière. Ik denk, ik heb een keer met mijn vader tijdens Exclusive Holland Brabant van Guus Meeuwis gezongen. Daar was ik bij, denk ik. Waren wij denk ik bij. Weet ik niet meer. Maar vond ik heel bijzonder, omdat het... Jouw vader is zanger, of niet? maar volgens mij was het op een afterparty van Defcon. En toen sprak ik Rogier van Q-Dance. En toen zei ik van Rogier, is het niet een idee om komende Exclusive dat ik dan samen, want we doen allemaal gastoptredens, dat ik dan samen met mijn pa een liedje zing. En nou, Rogier was meteen helemaal, hij was een beetje ontroerd zelfs. Oké. En hij zei van Peter, gaan we doen. En toen heb ik er heel lang niks meer van gehoord. En toen op een gegeven moment ineens wel. En toen was het van, welk liedje willen jullie dan gaan zingen? En toen dacht ik natuurlijk, omdat ik uit Brabant kom en mijn vader ook, dacht van, nou, dan is dat wel... En er staan allemaal Nederlanders. ja, precies. En iedereen kent het liedje. Ja, maar dat was heel bijzonder om te doen, omdat het zoiets is van... je hebt soms van die ideeën en daar doe je dan niks mee. En dan... Nee. En dan op een gegeven moment komt er een tijd dat het niet meer kan. En dan denk je, had ik toen maar. Had ik toen maar. En dit was zo'n idee van... Ik ben nu echt heel blij dat ik dat gedaan heb. Want het is wel een herinnering die wij samen hebben. Ja. Dus dat is... Maar dan komt het artiesten leven en het persoonlijk leven bij elkaar. Dus dat maakt het bijzonder. Ja. Puur als MC Deviates zijnde, denk ik... Ja, sowieso alle links-rechtsen. Want daar zit een voorbereidingstijd. Wij hebben best wel wat meetings met mensen van Q-Dance. Ja. Ja, terwijl je zou zeggen, die plaat duurt 1,5 minuut. Het moment zelf is ook echt elke keer fucking snel voorbij. Ja. Gewoon echt, gewoon, is het al voorbij? En Ja. dan daarna op de filmpjes krijg je pas zelf een beetje het wow-idee. Ja, precies. Want je bent echt bezig met van... Performen en ja. Ja. En die dus sowieso allemaal. En Sensation Black 2006. Ja, wat je net zei. Ja. Of eerder in ieder geval vandaag. Ja, dat was gewoon... wat waren dat? 35.000, 38.000, 40.000 man in de Amsterdam Arena. En dan zit je op die middenstip. In dat ding. Zit je daar een beetje... De ronde stage. Zeven kleuren stront te schijten tot je mag beginnen. Rondjes te rennen. Ja, en dan op een gegeven moment komt die release. Ja. En dat was wel... ik denk als ik moet zeggen dat ik ooit ergens echt nerveus voor ben geweest, dan was het die. Oké. Ja. Ik heb het even opgezocht. Exclusive Holland 2018. Dat was ja. onze eerste keer exclusive in Oh, echt? Amsterdam in de Ziggo Dome. Was dat? Oh.
Ja. Was zeker in de Toen ook, Dr. Peacock toen was Joost er was. En Ja. ja. Oké. Zeker in de Ziggo Dome, ja. Want Ja. er is mijn pa aap trots op dat hij in de in de Ziggo Ziggo Dome Dome heeft Ziggo Dome. gestaan. Ja. Ja, precies. Ja, dat is toch kicken? Zeker. Je hebt een lekkere festivalzomer tot nu toe. En als het goed is sta je nog op Vroeger was alles beter in oktober. Ja. Je hebt nog gezien Memory Lane in Klokgebouw, 20 december. Ja, Nog een feest bij jou in de buurt, zei je dus net. ja, liefhebbers, 9 Liefhebbers. november. Er zijn geen kaarten meer voor. Wel een heel leuk feestje voor als je het... Welkomen, maar niet... Welkom, maar geen kaarten. Ja. Wat komt er nog meer aan voor jou? Ja, ik heb nog... volgens mij moet ik nog naar China in september. Vet. Maar dat zit een beetje nu... ja, een beetje zitten we visumtechnisch een beetje te hannissen. oké. Maar volgens mij is het wel in China al aangekondigd. Want ik heb toevallig eerder vandaag kreeg ik een bericht van iemand uit China. In Van, het Chinees ook dat niet? nee, wel in het Engels. Van leuk dat je naar China komt. Oh, vet. Maar dus blijkbaar is het in China al... maar ik ben nog niet helemaal, zeg maar... Oké, spannend. Maar Ben je er mijn- eens geweest, China? nee. Oké. Maar... Ga je daar alleen heen of met wie ga je daar naartoe? poh, ik heb geen idee. Oh, je hebt ook Nee. geen idee? Nee. Oké. Ja, een paar artiesten nog van Baseline, maar ik weet niet of ik dat mag zeggen. Oh, oké. Ja. Maar wel, ik ga daar natuurlijk wel met nog andere artiesten naartoe. Ja. Maar het is nou even nog... onze boekingsagenten zijn druk bezig met het allemaal voor de bak te Ja, krijgen. En Precies. we hebben nog Finland in september ook met Donkey Rollers. Vet. Leuk. Ja. Dus dat is altijd een... Ja. Is het daar in Finland? Dat hoor je eigenlijk nooit. Je hebt natuurlijk wel Zweden en Noorwegen. Denemarken. Of Finland. gaat dat ook? Er zijn best wel hardstyle-feesten Ja? in Finland. Waar is dat zo? Is dat dan in Helsinki? Of, Ja, dat denk ik wel. Het is in, ja, volgens mij in Helsinki. ja. Ja, maar zijn jullie een beetje bekend met de hard dance? Vroeger had je hard dance. Nou ja, ik weet wel dat vroeger Climax opende met hard dance. En dan op Ja, een dat gegeven was moment hard dan- trance. Oh, dat was hard trance. Oké. Ja, maar je hebt ook hard dance. En nou, dat was... had je vroeger een DJ uit Finland, Proteus heette die. En die organiseert die feesten. Volgens mij, min of meer. En maar dat is ook wel een icoon. Dat is wel een soort gothic-achtige Oké. dude was dat. Juist. Oké. Ja, heel aardig vent. Ja, ik weet niet precies wat hard... Ik zit dan ook te denken aan Cosmic Gate of zoiets. Is dat dan iets van hard dance? Of is dat dan weer... Ja, hard dance. Vroeger had je ook JP, die draaide hard dance. Is Kutski, DJ Kutski, is dat ook niet hard dance? Nou, weet je, blijkbaar zijn we vroeger- het er niet. Nee, maar vroeger, kijk het maar eens terug. Vroeger, Dance Valley, dat Ja? was hard dance. Oh, oké. En ik weet nog wel dat, volgens mij heeft Dana ooit op Dance Valley gedraaid. Dat was het allereerste hardstyle artiest op Dance Valley. Was Toen ook al heel veel hokjes, werd hokjes iets denken. Van, werd Ja, ook al ja, iets ja. van gevonden Ja, destijds. Ja. natuurlijk. Maar goed, een volle agenda. Qua muziek nog een collab met Level One. Ja. Ben je nog met meer dingen bezig? Schrijven, maken? Kan je nog Nou, iets over zeggen? eigenlijk niet op Oké. dit moment. Nou, ook wel Nee, lekker, ik toch? heb er wel heel veel dingetjes. Nou, die van Level 1 die is eigenlijk net afgerond. De Apologize is net uit. Ja, ik heb altijd heel veel dingen pending nog met artiesten. Ik dacht dat ik ook nog een plaats zou maken met Imperators, maar die stopt ermee. Ja. Oh. Serieus, vorig jaar hadden wij dat idee. Dat is nog niet gebeurd. Maar misschien... Nou, hij komt nog wel met nieuwe muziek volgens mij, nog voordat hij stopt. Oké, nou, ik zal hem eens bellen. Ja, nou heel Maar, goed. Heel goed. Maar nee, ja, kijk, die projectjes die komen en die komen en die gaan. Ja. Ik kan er goed volgende week weer 4 hebben. Heel goed. Heb je nog dromen? Zeg je, nou, ik zou daar nog een keer MC willen zijn. Ik zou nog een plaat met die willen maken, hebben we het al over gehad. Maar zijn er nog plekken waar je zou willen staan of andere dromen als MC zijnde? Ja. Nou ja, ik zou wel eens een keer met mijn eigen band op een festival als de Lowlands trouwens niet meer, maar Pinkpop. Je speelt wel in een band nog steeds. Nee, Oh. maar ik zou dan Een band starten en ik dan... zou dan een eigen band willen hebben, dan liefst een Ja. beetje hard electro of zoiets. Oh ja. En dus als er producers zich geroepen voelen, ik heb morgen tijd. Heel goed. Hey, laatste vraag, Peter. Je zit al 20 jaar in de scene. Wat zou je jonge MC's willen meegeven? Ja, wees vooral... dit gaat echt heel cheesy klinken. Ja. Wees vooral de beste versie van jezelf. En dat bedoel ik mee. Ga niet andere mensen na lopen doen, althans niet te lang. Dat je daarmee begint of dat je maar ga wel je eigen stijl vinden. Ja. Ja, ik merk nu nog steeds en ook wel bij MC's op niveau dat ze te veel klinken als iemand anders. Oké. En Oké. daar vind ik, dat je is- moet wel iets Doe authentieks je eigen hebben. ding. Ja. Ja. Ja, dat is eigenlijk ook al wat de meesten ook zeggen tegen de jong producerende mensen. Ja. Probeer zo uniek mogelijk te zijn.
Ja, Ja, vooral Daarmee, jezelf. ja, en dan daarmee jezelf natuurlijk. Ja, kijk, als het op een gegeven moment, als je jezelf bent en het heeft dan op een gegeven moment succes, dan is dat gewoon Ja, wel lekker. ja, Ja, snap zeker. ik. Dat is veel fijner dan dat je maar constant iemand anders na zit Nee, te doen dat of lijkt me moeilijk zit. verschrikkelijk. Ja. Ja. Dat is gebeurd in MC-land meer dan je denkt. Wij hebben voor elke gast in Hartstikke Gekhuis een mooi cadeau. Oh, Dus als Thomas het even volpraat, dan ga ik het even pakken. Ik ga het helemaal volpraten. nou krijg je nou een cadeautje ook nog. Ja, tuurlijk krijg jij een cadeautje, Peter. Oh, kijk eens. Heel klein, Oh, lief cadeautje. Hoe moet ik het doen? Hoe moet ik het doen? Ik wil het niet slopen. hoor. Daar zo. Slopen gaat Nou moet je moeilijk, het hoor, verder doen hoor. En dan moet je het verder zelf doen, Peter. Kijk uit, want het is breekbaar. Het blijft een soort ASMR, hè, dit? Ja. Ja. Oh, kijk eens. Drink jij wel eens koffie, Ik drink Peter? veel koffie, dat heb ik van Bob geleerd. Bij de koffieclub. Kijk eens aan, dankjewel jongens. Echt Hartstikke Gekhuis mok. Moet ik hem helemaal uithalen? Ja, dat is wel leuk, toch? Kijk, ik moet hem wel even... Voor de kijkers. Dankjewel jongens, kijk. Hupsakee. Hoppa. Alleen voor gasten van Hartstikke Gekhuis. Heel goed. Dit was een extra van Hartstikke Gekhuis met MC Deviate. De volgende reguliere aflevering is volgende week op dinsdag. Vol met nieuws, nieuwe platen en natuurlijk een back in time. Als je niks wilt missen, zorg dan dat je ons volgt op Instagram, TikTok en natuurlijk abonneren op Spotify, YouTube of Apple Podcasts. Je kunt dus ook sterren geven, dus zou het heel leuk vinden als je dat doet. En als je een reactie achterlaat, misschien wat je ervan vond. Of Zeker. Hoeveel sterren? wat ze het Ja. waard vinden. Wat ze het waard vinden. Nou, oh, ja, maar hoeveel kun je er geven? Max 5. Max 5 dan, huppakee. Hup. Aanvinken. En laat misschien ook even weten wat je de beste MC-create van MC Deviate vindt. Ja, Dat is misschien wel leuk. hieronder in de comments. Volg Deviate op Instagram, TikTok, Facebook. TikTok niet. Niet op TikTok TikTok, niet. sorry. Nee, vind ik belachelijk. Nou, volg hem daar maar wel op dan. Wel op Hives, MySpace en MSN kun je hem toevoegen ook. Ja. En heel belangrijk op Spotify, zodat je natuurlijk niks van zijn nieuwe muziek mist. Peter, bedankt man. Ja, Ik Ja. vond het echt super leuke, fijne afleveringen met jou. Zeker. nou, dankjewel. Ja, ik ook met jullie. Ik vind dat jullie echt het goed doen. Ja, Dankjewel. ik vind het goede vragen. Ik heb wel af en toe dat ik dacht van, nou, poeh, hier nou toch op antwoorden. Nou, heel goed. Maar dat zien de mensen wel. Heel goed. Heel goed. Maar super bedankt. Klein Jij bedankt. Jij en bedankt. aan iedereen die luistert, bedankt voor het luisteren. En tot over een week. Tot volgende week. Doei doei. Dit was Hardstyle Gekkenhuis. Hardstyle Gekkenhuis. Wil je niks missen? Volg ons op je favoriete podcastplatform of Instagram. Hardstyle Gekkenhuis.